welk merk is dat? Hey Eli. Hij weet gewoon echt nog steeds hoe ik heet, hè? Echt gewoon een sukkel. Nou, doe even normaal. Hij is gewoon best aardig. En knap dat... Oh. Dat hij telkens wat nieuws weet te verzinnen. Jezus, Liz, dat jij nou zo denkt. Hij werkt hier pas een jaar. Oké, jullie moeten toegeven dat idee met die posters was echt wel leuk. Ja, was leuk. Hij is misschien best wel oké. Ja, maar toch, ik snap het toch niet helemaal, want wat moest je nou allemaal op die poster? Ja, het was toch niet voor een punt, maar alsnog. Ja. Nou ja, ik vind het wel een beetje jammer dat hij niet gewoon even heeft gezegd dat onze poster heel goed is. Ja, inderdaad. Ja, jammer, ja. Hebben we daar nou zo hard voor gewerkt? En bovendien, ik weet zeker dat wij de beste hadden van de klas. Dat mag ook benoemd worden, toch? Hij was echt vet goed. Ik vond hem echt mooi gezien? Ook. Ja, ze waren lelijk. Ik ben gênant. Maar, Azra, weet jij zeker dat je niet gewoon al het hele boek uit je hoofd hebt geleerd? Hoezo? Nou, toevallig heb ik wel een beetje in het boek verder gekeken, maar weet je, ik moet gewoon deze opleiding halen. Mijn ouders zitten ook aan mijn nek te hijgen. Ja. Ik snap gewoon niet dat ik altijd de beurs krijg. Ja, wat denk je zelf, schat? Omdat je graag het antwoord geeft? Helemaal niet. Tuurlijk wel. Ik ben gewoon een beetje onzeker en ik baal er gewoon van dat ik altijd de beurs krijg. Ik hoor wat slechter aan mijn rechteroor en vandaar dat ik altijd vooraan ga zitten, snap je? Ja. Nou ja, ik was gewoon blij dat ik niet de beurt kreeg. Ja. Maar ik vond het wel vet vervelend dat we niet zelf groepjes mochten maken. Ja. En wat ik deze les ook vet vervelend vond, was Laurens. Echt, hij werkt op een zenuwen. Ja, Liz, ik ken Laurens nog van Maria College. En toen was hij echt nog wel oké. Nou. Hij is wel daar echt heel veel gepest, dus dat is gewoon zielig. En ik snap ook wel waarom hij gewoon nu zo stoer doet. Maar het is wel vervelend. Ja. Nou, dan gaan we dat wel zien hoe die is, hoor. We moeten gaan. We wisten toch? Oh, ik heb zo geen zin. Ja.